Het vierde glaasbedrijf Steinfort in Frentjen maakt een terugstart. Het bedrijf wordt oernaam door een investeringsmaatschappij uit Hoofddorp. Van de 99 medewerkers kunnen er 40 aan het werk blijven. Het bedrijf zal van nu al richten op het printwerk op glas. Zo'n 20 mensen zijn juist terug de politie aanhouden om de voetbalwedstrijd Heerenveen Feyenoord heen. 40 Feyenoord supporters binnen veromstuurd omdat ze net een kaart zien. In de gemeente Heerenveen geldt een noodverordening om het probleem te voorkomen. Verbrand die zwaargen, volg je het jacht. De band Ildau is met het nummer 4 winnaar geworden van Lier 2012. De band kreeg in de finale van het Frieske Songfestival in de Prinsentuin de meeste punten van de vakjury. Ildau docht in december mei on Liert internationaal in Spanje. De 20-jarige Shirley Wijngaarden is de nieuwe Miss Friesland. De hbo-student uit Ljout wat juster in Wolvergeer kroont aan de mooiste van onze provincie. In de finale namen ze het op zijn halve orenvrouw uit heel Friesland. Shirley zal uw provincie voor zijn wurgje bij de Miss Nederland verkiezing. Joen begint de loft en later vannacht komt er rein. De temperatuur leidt om de 8 graden heen. Morgen begint de dag met wat lichter rein. De nij wordt het droog en kunnen zinnen erop rekken. Het wordt als 16 graden.